Ja, mensen, compliment aan alle mensen die hebben meegewerkt om het allemaal vlot te laten verlopen. Prachtige dag, interessante dag. Hier ligt de toekomst van het KFPS met de jonge hengsten. 23 hengsten kregen het goed licht om zich te presenteren komende zomer bij de voorrijdagen. Het team van V2 Facility is alweer druk bezig om de baan aan te passen voor het hengstenbal. Helemaal nieuw op de hengstkeuring, het hengstenbal. En we kunnen de hengsten niet tot zaterdag wachten. Vandaar heel fijn. Zo dadelijk een mooie show van de KFPS stamboekhengsten die zich presenteren in de discipline waarin ze zich het meest staarspoeden. Onder het zadel, in het tuig, de lange lijnen, in een eentje of met stalgenoten. Ja, zelfs met hengsthouders, samenwerking, ziet u ze voorbij komen. De Friese hengsten worden op hun best geshowd. Zo dadelijk het hengstenbal. Nobody else can walk the way you walk. Nobody else can talk the way you talk. Nobody else can love the way you love. Nobody else can touch the way you touch. Nobody else can do the things that you do. There is nobody like you. Nobody else. There's no one like you. Time or a place where we could meet face to face. Ever since we are worlds apart, there's a shadow hanging around my heart. I guess you're not that easy to forget. In fact, I haven't stopped loving you yet. Sometimes I wish that we had never met. Oh, I'm so crazy about you. I just can't do without you. Met mij op de gracht, geef me een kans, geef me je hand, kijk hoe je lacht. Ik neem je mee door mijn stad. Dan ben ik dan voel je je eenzaam. Zo eenzaam. Verlaten, je bent van je stuk. Maar liefde kan mensen toch helpen. Aha. Dat brengt weer een beetje geluk. Afro Roos, Willy Dans en Gerard Joling hebben altijd chance. Wie had dat ooit gedacht? Al die liefde in de nacht. Liefde in de nacht. Op die bobbeling beat gaat zij omlaag. Ik wil meer van jou, ja inderdaad. Liefde in de nacht. In de nacht, in de nacht, in de nacht, in de nacht. Liefde in de nacht. In de nacht, in de nacht, in de nacht, in de nacht. We rollen naar de kroeg en we gaan naar buiten. Iedereen om ons heen, die kanaal is blij. Liefde in de nacht. Elke dag vielen op dezelfde weg. Vrijdag 3:30, dikke pech. Bonnetje gepakt, verdiende loon. Had niet moeten kijken op mijn telefoon. De supermarkt vol en lange rij.
naar huis. Vanavond weer beste zangers op de buis. Kom op en leg je zorgen even naast de mijne. Jij en ik, we laten ze verdwijnen. Alleen samen, trots op wie we zijn. Wij doen het samen. Nergens is het beter dan op deze plek waar ik van hou. Dat is samen met jou. Vrijdag 11:30, het dorpsplein. Laat ik daar nou net toevallig zelf zijn. Luister wel, maar hoor niet wat er wordt gezegd. Altijd weer hetzelfde, het boeit niet echt. De tafels en de stoelen gaan weer aan de kant. Vreugde en verdriet gaan hand in hand. Zit je er weer echt goed doorheen? Helpen ze je hier weer op de been? Bedenk dat jij de wereld niet alleen kan dragen. Jij mag altijd alles aan me vragen. Alleen samen, trots op wie we zijn. Wij doen het samen. Nergens is het beter dan op deze plek waar ik van hou. Dat is samen. Met jou kan ik de wereld aan.
Ja, dames en heren, nog 5 minuutjes en dan gaan we beginnen met het hengstebal. 5 minuutjes en dan is het zover. Kom erbij. Hoe zou ze klinken? Wat zou ze drinken? Zou ze wat zien in zo'n jongen als mij? Ben je vrij? En jij, hoe heet je? Zeg me, hoe heet je? En waar kom jij ineens vandaan? En jij, hoe heet je? Zeg me, hoe heet je? Zo'n mooie meid heeft vast een mooie naam. Al heet je Gina of Angelina. Nee, het maakt me echt niet uit. Wil met je dansen en met je chansen. Ik ben jou komen dromen uit. Als ik het anders zou doen, wat zou je dan doen? Je trok een muurtje op en raakte uit balans. Deed niet alles goed, geef me nog een tweede kans. Laten we niet meer wachten tot jij me niet meer kent. Heb jij de deur al dicht gedaan, is je toekomst al bekend. En kijk ik in de spiegel, dan zie ik weer iemand die alles voor je doet en je zeggen kan. Als ik het anders zou doen, komt er dan weer kleur in ons nieuwe seizoen. Als ik het anders zou doen, wat zou jij dan doen? Voel jij dan de liefde weer net als toen? Nieuw op de KFPS Hengstenkeuring, het hengstebal. Hengsthouders waren meteen enthousiast om hun oogappels van stand te halen. Ook al hebben ze komende zaterdag natuurlijk een hele belangrijke dag voor de boeg. We willen alvast de hengsthouders dan ook hartelijk danken en hopen met deze mooie show op de donderdagmiddag plezier en inspiratie te brengen. En vooral ook om te laten zien wat onze Friese paarden aan talent in huis hebben. 4 uur willen beginnen. Ga lekker voor zitten mensen. Prachtige sport in muziek gegoten. Met de mooiste zwarte parels. Hengstebal. Maar hoe je het ook bekijkt, jij bent gemaakt voor mij. Soms denk ik dit wordt helemaal niks. En soms besef ik hoe mooi het wel niet is. Wat wij samen hebben. Soms zeg je ik verdien beter dan dit. Soms kom je thuis en dan heb je me zo gemist. Nee, geen dag is hetzelfde. Je kan zo gemeen zijn, maar nog alles ineens zijn. Soms ben ik je lief kwijt dan jij. Maar toch wil ik dat je blijft. Ik kan niet met, maar ook niet zonder jou. Je maakt me gek, maar hebt een hart van goud. Maar hoe je het ook bekijkt, jij bent gemaakt voor mij. Oh, ik kan niet met, maar ook niet zonder jou. Je stelt me uit en zegt dat je van me houdt. Maar hoe je het ook bekijkt, jij bent gemaakt voor mij. Soms word je boos als ik mijn best voor je doe. Soms maak ik fouten, maar vind je het allemaal goed. En daarin ben jij de beste. Je kan zo gemeen zijn, maar ook alles ineens zijn. Soms ben ik je liever kwijt dan jij. Maar toch wil ik dat je blijft. Ik kan niet met, maar ook niet zonder jou. Je maakt me
Ja, mensen gaan de baan nog even slepen. U ziet al op de boarding. Zodanig de eerste presentatie is die van de Hengsten van het stal van de Kaniek. Het ziet er weer super mooi uit. Zelfs de boarding. Perfect. Even lekker Nederlandstalige muziek van het team van Koolmans Geluid. We zouden veel bellen, dat deden we zelden, maar zo gaat dat toch. Het duurde te lang, maar we zitten hier alsnog. Ja, als ik terugkom in de tijd, dan wel met jou. Ik heb je zo lang niet gezien, hoe is het nou? Jij bent echt niets veranderd, oh het voelt meteen vertrouwd. Als ik terugkom in de tijd, dan wel met jou. We hebben gelachen en waren jong. Soms dingen gedaan wat eigenlijk niet. Morgentje van Yves Berendsen, dames en heren. Vorig jaar had het een andere functie. Toen heeft dan iemand meegedanst op de maand van de muziek. Wat we hebben is wat echt niets van is. Ja, als ik terugkom in de tijd, dan wel met jou. Ik heb je zo lang niet gezien, hoe is het nou? Jij bent echt niets veranderd, oh het voelt meteen vertrouwd. Als ik terugkom in de tijd, dan wel met jou. Als ik terugkijk op ons leven, dan ging het te snel voorbij. Ik zou het nooit terug willen draaien. Ik zie al één lampje aan de overzijde. Oei, oei, oei. Dat zal zaterdag wel anders zijn. Oh, het tweede lampje ook al. Hiernaast mij. Ah, er komen al wat meer lampjes, mensen. U mag even meezwaaien. Kom op. Ja, gezellig. Komt-ie. Je moet knallen nog even. Jongens, er kan nog wat meer lampjes. Ja, dat gaat al beter. Toppie. Het wordt weer gezellig. Waar blijven die andere lampjes nu? Ja, er komen er alweer wat meer. Super. Komt-ie. Ah, een beetje meer. Tekeer. Ah, gezellig mensen. En het is pas donderdag. Dat belooft wat voor komende zaterdag.
Ja mensen, super gedaan. Onze Daan van V2 Facility. Hij gaat nog 1 rondje maken. En dan ligt het er perfect bij. In het licht van de volle Hebben we nog 1 muziekje, Jeroen? maan. Je keek me lachend aan. Je kwam dichterbij. Een mooie meid, maar stiekem niks voor mij. Ah, Daan, bedankt. Maar voordat ik kon gaan, zag ik ineens jouw Maserati. Ja, die Maserati die komt later deze week wel om de hoek kijken, mensen. Ik denk zaterdag wel. Maar die Maserati zetten we nu even in de garage. Want we gaan naar het Hengstenbal. Helemaal nieuw op de Hengstenkeuring. Bij het onderdeel wat we als eerste gaan presenteren, hebben we zelfs live muziek. Presentatie, en ik zeg er niets over. Hengsten worden zo dadelijk wel op het scherm aan u voorgesteld. De eerste presentatie is van het team van Stal van de Kaniek. Kijk vooral naar de prachtige Friese hengsten. En kijk ook wie deze Friese hengsten presenteren. Presentatie van Stal van de Kaniek aan het begin van het Hengstenbal 2026. Nog 1 keer vragen in Leeuwarden. Zijn we er klaar voor allemaal? Oh, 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 oh. Ik word dover en dover. Ik hoor weer niks. Zijn we er klaar voor allemaal? Toppie. Jullie zijn er weer. De zin is vrij om heen te keren. Als we te die, de mond is te lui om stil te staan. Het lippen wie wrang, het wachtje te lang, maar het neemt een keer. Wees maar niet bang, nee, wees bang, het hoeft net meer. Zulke in tijd beginnen, dat ik net bij jij ben. Geen over verhuizen zonder zin. Jou met in hand, jou met in het, als domme doos bij mij. Hier is mijn hart, hier is mijn hart, jou mijn bestaan ontdekt. Lang wie het kort, en tjuster, als komt het daar, vindt het lucht, zie wij. In je nijdag. So close, no matter how far. Couldn't be much more from behind. Forever trust in who we are, 'cause nothing else matters. Never care for what they do. They do. No, but I know
the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. I hear Jerusalem bells ringing, Roman Catholic choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter will call my name. Never an honest word, that was when I that was when I ruled the world. I don't want to talk about the things we've gone to, though it's hurting me. Now it's history. I've played all my cards, that is what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, loser standing small beside the victory. That's a destiny. I was in your arms, thinking I belonged there, but I was a fool, playing by the rules, playing by the fence, and they built a fence, but I was a fool, not playing by the rules. The winner takes it all. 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 Kippenvelmomenten. Dames en heren, u zag twee jonge hengsten, vorig jaar goedgekeurd. Sikkel 550 met Frank Carlos. U zag Sime 551 met Hans-Peter Minderhout. U zag Benzo 542 met Kirsten Brouwer. En dressuurtopper, genomineerd voor paard van het jaar, Murk 540 met Amazone Dinja van Dieren. Kippenvelmomenten met live muziek, geweldig gezongen ook. Een applaus ook voor Iris Kroes en het team van Stal van de Kraniek. Bravo! Dit was Kippenvel. Mooier kun je niet beginnen aan het Hengstenbal 2026. Nog één keer een eerronde. Nog één keer genieten van Sikkel 550, Sime 551.
Menzo 542 en Murk 540. Met Frank Caloos, Hans-Peter Windhout, Kinga van Hieren, Christen Brouwer. Olympische ruiters Amazones. Clap your hands. Uw applaus. Met z'n allen. Kom op. Kom op. Dit is reclame voor ons KFPS. Bloedmooi. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. Oh, I wanna hold you so much. At long last, love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. I can't take my eyes off of you. Prachtige presentatie van het team van Stal van de Kadie. Mooi. Mooi. Jongen, jongen, jongen. Wat een begin van het hengstebal. Ja, het podium wordt eruit gehaald, mensen. Zo na de presentatie van Stal Chardon. Zijn van die hengsten die alleen maar een piste nodig hebben. Geen hekjes, geen letters. Geef ze gewoon een grote arena. En ze stijgen naar grote hoogte. Zo gaat het op voor Alger 522 van Stal Chardon. Met de zuurkrek Jacob van der Heijden vormt Alger een magisch duo. Ze maken het beste in elkaar los. Alger, 10 jaar, komt uit in de lichte Tour. Is inmiddels sportelite. En de weg naar de Grand Prix is nog lang. Maar kijkt u zelfs maar eens, zijn deze twee niet helemaal geknipt voor het allerhoogste werk. Stal Chardon presenteert Alger 522 met Jacob van der Heijden. Rood is al lang het rood niet meer. Het rood van rode rozen. De kleur van liefde, van weleer, lijkt door de haat gekozen. Dat mooie rood was ooit voor mij de kleur van passie en van wij. Ik wil haar terug, die mooie tijd. Zij lijkt lang vervlogen. En alle beelden op tv van bloed en oorlog om ons heen werken daar ook niet echt aan mee. Dus ik neem heel bewust het besluit. De krant leg ik weg en de tv gaat Vandaag is rood, de kleur van jouw lippen. Vandaag is rood, wat rood hoort te zijn. Vandaag is rood van rood weer blauw, zo heel mijn hart voor jou. Veel van de rood bedekt het aard dat ik van je hou. Vandaag is rood gewoon weer liefde tussen jou en mij. Ik loop de deur door en naar buiten waar de zon begint te schijnen. Laat alles achter, kijk vooruit en met de laatste rode cent koop ik een veel te grote bos met 150 rode rozen. Eén voor elk jaar waarvan ik hoop dat jij nog bij me bent.
Prachtige prestatie van Stal Chardon met Alge 5-2-2 en Jacob van der Heijden. Vandaag is rood. Dames en heren, kan tegen applaus. Nog één keer voor Alger 5-2-2. Clap your hands. Maak er een feestje van. Hengste bal. Hier op de KFPS. Hengste keuring. Met z'n allen. Kijk eens. Kijk eens. En met z'n allen een tikkeltje harder. Kom op. Top. En dan gaan we naar de presentatie van stal Hens Woude. Nane 492, wie kent hem niet? Ooit paard van het jaar, toptuigpaard. Winnaar van de Silver Bowl, sinds dit jaar ook nog sportelite. Bij stal Hens Woude zijn ze maar wat trots op hun fantastische hengst. Hij kan het zelf, maar belangrijker nog voor een stamboekhengst. Hij geeft het ook door aan zijn kinderen die in de sport excellent presteren. Combineren veel souplesse en techniek. De hengstenbal, dames en heren, inspireerde stal Hens Woude om Nane in het zonnetje te zetten. Maar dan ook met alles erop en eraan. Inclusief het gouden duo Nane 492 met Sibre Minkema. U krijgt een prachtige show voorgeschoteld met gouverneur van het Hertenveen. Dankzij zijn veelzijdigheid genomineerd voor paard van het jaar met Harmina Halverda en Friso Jannik. Nog zo'n echte Nane met Sophie Varzane in het zadel. Goed, ze komen niet alleen. Hier is de presentatie van stal Hens Woude. Wacht op de binnenkomst van de deelnemers van stal Hens Woude. Ik zei het fenomeen Nane 492 met Sibre Minkema. Ze mogen niet ontbreken hier op dit hengstenbal. Nane is er dus niet alleen, 2 zonen en wat voor zonen. Gouverneur van het Hertenveen, gepresenteerd door Harmina Alberda, Friso Jannik met Sophie Varzane. Ik denk dat ze lopend zijn gekomen uit Aldeborn. Het was nog net 5 minuten verder dan gepland. Dames en heren, team van stal Hens Woude.
En klap even mee. Met z'n allen. Want hij is in aantocht. Hij is in aantocht. Let's see you. Nane 492. Kijk. Mensen, en dan klappen we even allemaal mee. Met z'n allen, die handen op elkaar. Nane, gouverneur van Heksenveen, Friso, Jannie, Stal, Hens, Woude. Felicità, è un cuscino di piume, l'acqua del fiume che passa e che va, e la pioggia che scende dietro le tende la felicità, e abbassare la luce per fare pace alla felicità. Felicità, Felicità, e un bicchiere di vino con un panino, la felicità. Werelds. E lasciarti un biglietto dentro il cassetto, la felicità. E cantare a due voci quanto mi piace la felicità, felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che va come un pensiero che sa di felicità. Senti nell'aria. Felicita, Stal en Zwouden. Met al die kampioenscherpen, de erehaag. Met in de hoofdrol, met de zonen, gouverneur van het Heksenveen, Friso Jannie. Nog één keer voor Nane 492. felicità, è una Wat een middag, wat een hengstebal. Wat is dit mooi. un biglietto da En wat bent u stil? di cuore la felicità. Kom op, kom op. È una telefonata non aspettata la felicità. Felicità, Felicità, una spiaggia di notte, un'onda che batte la felicità, e una mano sul cuore piena d'amore la felicità, e aspettare l'aurora per farlo ancora la felicità, felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che va come un pensiero che sa di felicità. Super. En ook voor de mensen die de erehaag hebben gevormd met al die kampioenschappen. Dames en heren, nog één keer de handen op elkaar. Bedankt Stal, Hens, Woude. We gaan naar de presentatie van de broeders van Manen. Wanneer je twee zeer getalenteerde en enthousiaste Amazoners op stal hebt, en eigenlijk ook Tito Hengsten, dan is het idee voor het hengstenbal natuurlijk snel geboren. U ziet zo dadelijk Jorke 532 en Hilbert 529, 7 en 8 jaar. En ze hebben één overeenkomst. Toen ze 6 jaar waren, mochten ze het sportpredicaat al in ontvangst nemen. Hilbert 529, gepresenteerd door Corina van der Bunt. En we hebben Jorke 532 met Shannon van Manen.
My kind of magic is automatic. I feel like dancing. I feel like dancing. Even if it's raining, I'm not complaining. I feel like dancing. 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 Was 7 en 8 jaar. Jokke 532, Hilbert 529. Met Corina van der Bunt en Shannon van Maden. Whatever you want. Whatever you want, whatever you like, whatever you say, you pay your money, you take your choice. Whatever you need, whatever you use, whatever you win, whatever you lose. You're showing up, you're showing out. You look for trouble, turn around. Bij de Hengstel 6-jarige al het sportpredicaat en u ziet waarom. Ook dit is weer bloedstollend mooi, zo jong nog, en dan dit laten zien. We doen nog even mee, dames en heren, voor de prachtige presentatie van Texelson Gebroeders van Manen uit Ede. Janke 532, Hilbert 529. Mooi. Gaan we naar de presentatie van Stal Visser-Veurink. En we hebben zo dadelijk een filmpje op het scherm, dacht ik. Is powered by Animeta, the future of equestrian intelligence. Welcome to Stud Farm and Stallion Station, Fries Visser and Vurik. This afternoon, we proudly present Wander 512, together with his sons, Sighton W. and Rietzi van de Pol. Ja, en hier draait het nu, dames en heren, om Wander 512 met 2 zonen aanwezig. U zag het al even op het filmpje. Hier is Sidon W. Ah, wat een temperament. Gefokt bij A. Wink in Ela Huizen, bronzen medaillist. In de Friso Florian Bokaal 2025, zoon van Wander 512. Komt uit een stermerrie van Timon 456, gevolgd door een eerste premie stersportmerrie van de onverwante Jacob 302. Gevolgd door de overopmoeder, de bekende Diana B. Kroon sportpreferent prestatie. Met daarvoor alleen maar modelpreferente merries in de moederlijn van Sidon B. Genetisch dus zeer divers en uniek uit een ijzersterke moederlijn. Met veel fokkracht en bekende stand 2. En dat maakt Sidon zo interessant. Zoon van Wander 512, die we zo dadelijk gaan zien. Nadat zijn tweede nakomeling wordt gepresenteerd, zie je de eerste nakomeling. Een applaus voor de gewaan, Sidon B. Ja,
supermooi. We are family. Rentse van der Polen is finalist in de Horses to Fight Competitie 2026. Verschijnt dus morgen in deze piste voor de finale. Ook werd hij vijfde bij de Friso Florian Bokaal 2025. Rentse is een zoon van Wander 512. Is een aantocht. En dan komt uit een eerste premie ster dubbelaanmerrie van Uldrik 457. Gevolgd door een kroonpreferente dubbelaandochter van Onne 376. Dan wederom een sterpreferente merrie van Peke 268. Een lijn met veel sporten. De bekende stam 103. Rijdt ze werd als Veurland kampioen in Hendrik en liep in het Centraal Onderzoek. Zal dit jaar weer zijn opwachting maken. Op dit moment wordt hij opgeleid door Grand Prix-ruiter Jacob van der Heijden. Rijdt ze van de Polen. Morgen in de finale van de Horses to Fly Competitie. En vandaag hier op het Hengstenbal. Als ware vertegenwoordiger van Wander 512. Music please. Wat een prachtige presentatie. De zonen van Wander 512. Rentse van der Polen. Doen we nog even mee. We are family. Wander 512 Sport Triple A. Topverwerper die al vele kampioenen, reservekampioenen en teststoppers heeft voorgebracht. En in het zadel Merle Veuring. Het licht gaat uit, de spot gaat aan. Wander bracht maar liefst 4 verrichtingsstoppers in de ABFP. Waarbij dochter Sikkeline B. de hoogste score van 2024 behaalde met maar liefst 89,5 punt. Wander een zeer rastypische duurzame hengst met uitzonderlijke bewegingen. Zoon van Lodewijk uit de stermerrie van Beert. Hier is Wander. 5, 1, 2. En Melly die vraagt of u iets meer mee wil klappen. Let's hear you. Come on. Come on. U zag zijn zonen Sidon W. U zag Rentse van der Polen. En nu met Merle, dames en heren, nog één keer genieten. En applaus voor Wander 512. It's all family. Oh.
Mooi, dank aan Stal Visserveuring voor hun prestatie op het hengstenbal. Wat zag hij er fantastisch uit, want heeft hij geweldige nakomelingen. Wander 5-1-2. Afstamming relatief onverwant. Twee omdat ze overop door de sterpreferentenberg is van naam 2-6-4. Er is bijna nog een keer. Verder mogen ze nog even meedoen. Ik denk het wel. Everybody clap your hands. Let's go! Come on, ladies and gentlemen. Let's hear you. Where are you? Blijf in het zadel, Melle. Nou, Melle die komt even wat bekende gedag zeggen op de wip. En dan komt Wander weer. Spannend blijft het. Kijk eens hoe mooi. Kijk eens. Hengstenbal. De mensen, de dressuurbaan, beter gezegd parkeerpunten voor de dressuurbaan wordt door het topteam van V2 Facility in Steltreinvaart in de baan gelegd. Ze doen het weer geweldig. Afgelopen weken ben ik dag en nacht klaargestaan om dit prachtige evenement neer te zetten. Hulde voor zowel passie en werklust V2 Facility. En dan gaan we u zo dadelijk met een gezellige muziek meenemen naar het team van de Nieuwe Heuvel uit Lunteren. Een hele stoere visser. Hij voer over de Middellandse Zee. Maar als hij dan het huis kwam, smolt zijn hartje. En zong hij voor zijn meisje in café. Kom, zing en dans met mij, de liefde gaat nooit meer voorbij. Oh, Eleonora. Kom en zing, ga met Ja me mensen, mee. Friese kwartet, een viertal, krijgt als liefhebber van Friese paarden nooit genoeg. Mooie samenwerking tussen de ruiters en de paarden, waarbij je ogen tekort komt. En dat gaat u zo dadelijk beleven. Dames van de Nieuwe Heuvel presenteren 4 stamboekhengsten die net definitief goedgekeurde. Boet 516 met Sabine van der Loenhorst. Dressuurtopper ook met een definitieve goedkeuring. Arend 515 met Marijke Boele. De Frank-typische Auwert 514 met Sander Jansen. En tophengst Tiede 501, gereden door Brandien den Hartog. 4 rasvertegenwoordigers van het Friese paard, inclusief sport in hun genen. 4 gepassioneerde en ervaren Amazones. Wat een trots voor de Nieuwe Heuvel. En wij mogen ervan genieten met een hoofdletter G. Boet, Arend, Auwert, Tiede. Ze komen eraan. En de hengsten begroet u. U hoort het.
fill you up with bones that can never break. Take you to a darker shade of gray. Warm you like a sun that'll never fade. Oh, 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 oh. This is power. This is power. This is power. This is power. Give you every heart of 100 souls. You could be the fire to kill the cold. I'll break you like a rock that could never hold. Oh, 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 oh. This is power. This is power. This is power. This is power, power, power. Dames en heren, perfectie tot in detail. This is power. This is the power van de Nieuwe Heuvel. Met Boet 516, met Sabine van der Doornhorst, Arend 515, Marijke Boele, Auwert 514, Sander Jansen en Tide 501, Brandien den Hartog. De Nieuwe Heuvel. Clap your hands, ladies and gentlemen. Let's hear you once again. Mooi. Bloedmooi. Geweldig publiek ook weer vandaag. U doet super mee. Mooi. Super gedaan, ik zei perfectie tot in detail. De Nieuwe Heuvel. Na de presentatie van de hengsthouderij van de familie Bosma. Een paddendeu is altijd prachtig om te zien. 2 paarden, 2 Amazones die onder het genot van een toepasselijk muziekje in harmonie zich presenteren in de dressuur. Hengsthouderij familie Bosma laat vanmiddag hun paradepaarden zien. Tjebbe 500 met Raya van Dinter en Take 455. Die wordt gereden door Vremer de Jager. Met z'n tweetjes worden ze samen één. Presentatie van hengsthouderij familie Bosma.
Bravo, dankjewel Henk Stouder en familie Bosma voor de presentatie van Jebbe 500. Gepresenteerd door Raya van Dinter, 20 jaar jong, Take 455 met Vremer de Jager. Vond u het mooi, dames en heren? Ze komen nog één keer aan u voorbij. Dank aan de familie Bosma. Take 455, Jebbe 500. Hengst de Bal, we gaan door met de presentatie van Stal Baron Spaan. Internationale Grand Prix Hengst Jeroen 535 gaat eigenlijk vanzelfsprekend een kuur op muziek doen. Dat kan hij als de beste, want samen met Mark-Peter Spaan rijdt Jeroen al naar percentages dik boven de 70%. Dat tussen de warmbloeden en een internationaal veld. Dames en heren, u mag er even goed voor gaan zitten. Kijk en geniet. Jeroen 535 en Mark-Peter Spaan.
Het Friese paard op het allerhoogste niveau in de dressuur. De Grand Prix presentatie, dames en heren, Jeroen 535. En als u hebt genoten, laat het nog eens horen voor Mark-Peter Spaan, ware ambassadeur van de KFPS Hengsten. We klappen nog even mee tijdens de ronde van eer. Presentatie van stal Baron Spaan. Met die prachtige wissels op de pas. De passage, de pirouettes, de dubbele pirouettes. Dit was mooi. Dit is werelds. Dit is Jeroen 535 met Mark-Peter Spaan. Kijk eens. Ik denk dat het applaus een beetje matig is. Kom op. Zo. Ja. En dan gaan we naar het team van Stal de Mersken. Stal de Mersken presenteert voor u een hele speciale Friese trein. Een Friese trein met 5 prachtige Friese hengsten. Met natuurlijk de preferente Johannes 484 die met jong Amazone Ela Okkema een genot is om naar te kijken. Het is meteen ook een familiepresentatie, want zowel Aag als ook Marieke ziet u hier aan het werk. Ze bereiden Elger 536 en Kanne 534. En met Jelmer Ketelaar op Martse 521 en Iris Wijnstra, die een superduo vormt met Mans 543, gaan ze een hele mooie show voor u laten zien. Dames en heren, het allerbeste van Stal de Mersken gaat voorbij komen. Johannes 484, Ela Okkema, Elge 536, Aag Okkema, Mans 534, Iris Wijnstra, Martse 521, Jelmer Ketelaar en Kanne 534 met Marieke Okkema. Stal de Mersken.
Ja mensen, supermooi. Stal de Merske met de Friese trein. Met voorop Elger 536 Ate Okkema. We klappen nog even mee. Leeuwarden, laat je horen. Elger 536, Johannes 484, Mans 543, Martse 521, Kanne 534. Stal de Mersken. Whatever you want. Whatever you want, whatever you like, whatever you say, you pay your money, you take your choice. Whatever you need, whatever you use, whatever you win, whatever you Super Ela Okkema met Johannes 484. Monique Okkema, Kanne 534. Whatever you want. Dit was weer super mooi. Wat een medewerking van de dekstations. We gaan naar dekstation Gaasterland. We maken de baan vrij voor een kuur op muziek. Dekstation Gaasterland presenteert hun 6-jarige, jij hoort het goed, pas 6-jarige Martinez 539. Met een getalenteerde Amazone Mette Marit Eppinga in het zadel. Martinez 539 is de algeheel reservekampioen van de Hengstekeuring 2024 en komt uit in de dressuur in de klasse L2. Dekstation Gaasterland met een presentatie van Martinez 539, gereden door Mette Marit Eppinga.
Ja, prachtige presentatie. De reservekampioen van de hengstenkeuring 2 jaar geleden. In de L2 dressuur, de pas 6-jarige Martinez 539. Met de jonge Amazone met de Marit Ebbinga. Prachtige presentatie van Dexison Gasterland. Dat hoor, in haar eentje hier. Met zo'n jonge hengst. Mooie reclame voor Martinez 539. En die gaan we zaterdag terugzien. Dit is toch genieten, dames en heren. Hengstenbal. Met Marit Ebbinga, Martinez 539. Ja, en er kan geen ringmeester tegenop. Je bent jong en je wilt wat. Je wilt je hengst laten zien aan het grote publiek. Geef me nog een daverend applaus. Jawel. De laatste presentatie in het hengstenbal is een hele stoere. En ook met een mooie samenwerking tussen 2 hengsthouders. Harry van Willaar en Stal Chardon. De hengsten, dames en heren, gaan een pas de deux uitvoeren in een prachtig samenspel met motorcrossers. En misschien herkent u die motorcrossers. De paarden kent u zeker. Onverstoorbaar voor het motorgeronk. Echte ambassadeurs voor het prachtige karakter van het Friese paard. Geniet zo dadelijk van deze prachtige samenwerking tussen de HVM-stal en de stal Chardon. We gaan kijken naar Friso 518 met Gosse Pieter Hellinga en Hielke 530 met Jacob van der Heijden. Zij worden dus vergezeld door 2 motocrossers. Laatste onderdeel van dit hengstenbal 2026. Prachtig initiatief. En ik hoop dat ze het volgend jaar weer gaan organiseren. En dat het hier dan vol zal zitten. Zal mooi zijn.
Loei en loeihard, dames en heren. En wat waren de hengsten onverstoorbaar. Wat een karakter bij de Friese hengsten. U zag Friso 518, Hielke 530, het Gossen Pieter Henninga, Jacob van der Heijden. Ze komen nog een keer terug. Vond u het mooi? Laat het dan nog eens een keer horen. Maar dan allemaal. Wat een sfeer, wat een avond, wat een hengstenbal. Friso 518, Hielke 530. Oleo en de motocrossers komen er nog een keer aan. En met z'n allen. Top. En dames en heren, op de snelle motoren, hebt u ze al herkend? Hier zijn Jelmer Chardon en Harry van Middelaar. En zo zie je dat binnen het KFPS met een prachtige samenwerking er ook echt iets kan ontstaan. Dit was Hengstenbal, editie nummer 1. We kijken uit naar editie nummer 2. Geef ze een staande ovatie. Met z'n allen. Wat een mooie presentatie tot slot. Hier zijn ze nog een keer. Friso 518, Hielke 530. Met Jelmer en Harry op de motoren. En die paarden, die kijken er niet naar om. Die blijven dansen. Met z'n allen. Kom op. Super. En dat doen we nog één keer mee. Prachtige samenwerking. Stal van Middelaar, Stal Chardon. Dankjewel, Gossen Pieter Henninga. Dankjewel, Jacob van der Heijden. Mensen, we hopen dat u het mooi hebt gevonden. Moeten we het volgend jaar nog een keer doen? Dan doen we het volgend jaar nog een keer. Goed. Nu gaan we pauzeren, want straks hebben we natuurlijk het Hinder van Harich. En daar beginnen we mee om 8:30. De Royal Frisian Showavond met het Hinder van Harich vanaf 8:30. Begrijpt het alweer? We moeten opruimen, we moeten de hal schoonmaken. De hal gaat zo snel mogelijk weer open, zodat iedereen weer terug kan voor de jubileumshow. Of de show moet ik zeggen. Nou, dit was mooi mensen. Dank aan alle stallen die hebben meegedaan. Dank aan de medewerkers. Top, dit was het Hengstenbal. 8:30, het Hinder van Harich. Tot dan. Vogels die verdwalen als de wind ze niet komt halen, vliegen in een lange rij, onverwachts aan mij voorbij. Heb ze niet op tijd zien komen, was weer half aan het dromen na een lange nacht. Ah. Voetbal kijken ergens in een kroegje verder, was al lang niet meer geweest en toen ze wonen was het feest. Eenmaal thuis weer aangekomen, zag ik door het dier de bomen en het bos niet meer.